A investigação preliminar na Holanda aqui da clamas com o qual Hopi ainda espera. Nós referimos aqui no caso de Arubiano Meche Henriquez, de 42 anos de idade. Meche Henriquez faleceu na Holanda depois que ela vai visitar sua Yunnan para passar a depois do concerto de UB40, a polícia deteve e durante sua detenção a choque de tal forma que ela faleceu. Assim que o patólogo terminar com sua investigação sobre a mortal de Meche Henriquez, aí chega uma conclusão preliminar. O Ministério Público na Holanda, que tem cabeça a investigação, a informar a família de defunto e a polícia envolvida nessa hora. Uit dit onderzoek, dat nog in volle gang is onder andere naar voren gekomen dat de heer Henriquez is aangehouden nadat hij meerdere malen heeft geroepen dat hij een wapen bij zich had. Bij die aanhouding heeft de politie geweld gebruikt omdat hij zich daarbij heeft verzet. De volgende dag overleed de man in het ziekenhuis en gisteren is in opdracht van de officier van justitie een sectie verricht. Wij hebben inmiddels de voorlopige uitkomsten van het sectierapport ontvangen. Volgens het rapport kan het overlijden van het slachtoffer zeer waarschijnlijk worden verklaard door een bij hem ontstaan zuurstoftekort. Het is aannemelijk dat dit zuurstoftekort een gevolg is van het optreden van de politie. Voor dat zuurstoftekort zijn geen andere verklaringen gevonden. Ook zijn er geen natuurlijke oorzaken gevonden voor het overlijden. Natur, Ministério Público agora aponta e 5 polícias envolvidos em detenção como sospechosos de morto de turista arubiano, provavelmente door de uso excessivo de força bruta. A investigação lo se saca fora que rol cada hunga e com castigável na luta penalmente. Het gaat om de 5 agenten die direct betrokken zijn geweest bij het aanhouden en in bedwang houden van het slachtoffer. Zij worden in deze fase verdacht van betrokkenheid bij het overlijden van de heer Henriquez. Hierbij wordt op dit moment geen onderscheid gemaakt naar hun exacte rol bij dit optreden. Hun rolverdeling vormt onderdeel van het onderzoek en zal in een later stadium worden bezien en beoordeeld. De Rijksrecherche gaat door met dit onderzoek. Daarbij gaat het met name om het horen van de resterende getuigen en het binnenhalen, bekijken en analyseren van de filmpjes. Ook de 5 als verdachte aangemerkte politiemensen zullen als zodanig worden gehoord. Het spreekt voor zich dat deze zaak nog uitgebreid en zeer zorgvuldig onderzoek vereist. O Corpo Policial de Holanda é aqui um sila duro e demonstrar que a procedura não vai completamente robês durante a detenção aqui. O alto comissário de polícia a pedir desculpa publicamente na família de defunto e ayer ha se mesmo cos durante uma reunião que o ministro plenipotenciário de Aruba na Holanda. Weliswaar was er een gegronde reden om de verdachte aan te houden. Echter, het onder controle brengen kende vervolgens een fatale afloop. Ik betreur dat ten zeerste. De uitslag van de sectie op het lichaam en de conclusies die daaraan verbonden zijn, hebben mij ertoe gebracht de 5 direct betrokken collega's met onmiddellijke ingang buiten functie te stellen. Dat is voor nu passend met deze kennis. Tegelijkertijd is het ook zo dat de politie vele malen per dag een stap naar voren doet voor de veiligheid in onze samenleving. Dat mag ook van ons verwacht worden en daar staan we voor. Ik ga ervan uit dat er met die intentie in deze situatie is opgetreden, maar het is echt fout gegaan. Uiteraard verlenen we alle medewerking aan het verdere onderzoek van de Rijksrecherche, zodat de direct betrokkenen snel weten waar ze aan toe zijn. A investigação mesmo seguiu a direção do Ministério Público e manejada por Rijksrecherche. Amita Patrick Pascal, para ATV, Canal G5. Ieri noche troppe demonstranti hanno commesso vandalismo in Canandina na Haag, in qual polizia mestra acto troppe a detenere alcun sospechoso. Para o Ministério Público estão talantando contra a polícia, não necessariamente tem de haver que caso de Meche Henriquez específico, sino de aproveitar de ocasião para barrar na rábia e frustração riba com a polícia tratando para a acaba.